Kusjesdag, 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 kusjesdag. Ja, alles kan en alles mag. Want het is kusjesdag, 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 kusjesdag. Ja, vandaag is kusjesdag. Piep, piep. Wat? Geen kusje? Wat? Geen kusje? We pakken die gast! Kom op! Schrappen hoeft niet meer. Alleen bij Hai krijg je 2 keer zoveel sms'jes voor hetzelfde geld. Welkom bij de